Dit is een uitroeibeleid. Er zijn straks geen veeboeren meer in Limburg. Boze boeren melden zich aan het begin van de middag voor het gouvernement. De landbouwers uiten daar een onvrede over de plannen van de provincie om stikstofuitstoot tegen te gaan. Er moet eens geluisterd worden naar de boeren. We moeten meer kansen krijgen. We doen allemaal investeringen en we krijgen geen kans om het terug te verdienen. En daar wringt de schoen. Het merendeel van BBB zit op één lijn. Alleen meneer Leon Vaassen die denkt er anders over. En wij vinden dat het niet kan. En dan steken wij er als boeren een stokje voor. Even het signaal geven van jongens luister nou naar Caroline. Luister nou naar de andere BBB-mensen. En Leon, ik doe een oproep. Jongen, gebruik het verstand en luister naar elkaar. En doe in ieder geval iets wat goed voor de boeren is. U zegt het plan moet van tafel. En voilà. Ja, dat plan moet goed bijgeschaafd worden. En tot er bedrijven, er gaan nog bedrijven in de kanaal komen. En dat is de achterliggende gedachte. Ze willen het gewoon langzaam uitroeien.